Hier en nu begint de jacht op de mol. Portland City. Jongens, hier. Wat zie je? Hawthorne Bridge. Hier. En wat zie ik? Een vraagteken. We gaan hem over. Ben je bereid jouw vrijstelling in te leveren? Nee. En nu zitten we met een dilemma. Juist degene die zijn vrijstelling inleverde ten gunste van de groep moest het spel verlaten. Vincent maakte de test het slechtst en werd zo de eerste afvaller. Thomas, Jeroen en Roos konden opgelucht ademhalen. Zij kozen voor zichzelf, niet voor een groepsvrijstelling en gingen zo door. Maar of ze ooit nog het vertrouwen krijgen van de rest? De verhoudingen in de groep staan sowieso vanaf dag 1 op scherp. Tuurlijk wordt er toenadering gezocht en voorzichtige pogingen gedaan tot verbondjes. Maar hoe lang die duren of hoe hecht ze zijn, is nog maar de vraag. Niemand lijkt de ander echt te vertrouwen. De verdenkingen gaan alle kanten op. En de mol lijkt zo'n ideale kandidaat dat niemand iets doorheeft. Portland City. Ik heb een voorstel. Wij kwamen aangelopen op een enorm ruig terrein. Overal wel bordjes met dit is gevaarlijk en veel roest, oud ijzer, beton. Hier zijn mensen geweest, hier hebben zich allerlei dingen afgespeeld in de weet ik veel, 150 jaar, 200 jaar die hier vooraf gingen. En dat die geest daar nog steeds hangt. Maar er is niemand meer. Dat is heel gek. Goedemorgen. We staan hier met z'n negenen bij deze verlaten papierfabriek. Nu Vincent als eerste het spel heeft moeten verlaten. Dit is de Blue Heron Paper Mill. Het is een plek met heel veel geschiedenis. Vanwege de unieke ligging aan de rivier ontstond hier de eerste industrie in Oregon. Bracht welvaart in deze staat. Jullie kunnen hier ook veel geld verdienen. 3500 euro in totaal. De pot kan dus flink gespekt worden. 1 uur krijgen jullie om de 7 opdrachten die verspreid liggen op dit enorme complex te vinden en tot een goed einde te brengen. Elke opdracht kun je met 2 mensen doen. Instructies liggen in de verschillende ruimtes. Het wijst zich vanzelf. Ik zou bijna zeggen, kan niet misgaan. Succes! Is hij open? Check even of hij open is. We moesten groepjes maken van 2 en 1 groepje van 3. Open? Ja. En Emmanuel wilde heel snel met mij, maar Yvonne wou ook bij ons. Wat zoeken we ook weer? You never know. Laten we aan de lichtkanten kijken. Zeg zo'n verlaten kantoor. Hier kunnen we naar binnen, kijk. Ja? We gaan hier gewoon naar binnen. Wil je hierheen? Dat is ook niks, hè, die? Zo zo'n gevaarlijk ding. We hadden niet echt een strategie. Sterker nog, we hadden geen strategie. Dus we zijn gaan zoeken en we zijn gewoon naar binnen gelopen. Ik weet nog niet zo heel specifiek waar we naar op zoek zijn. Ik denk naar een envelop. Ik heb natuurlijk een beetje
pech gehad. Want mijn mol, die is uit het spel. Nee, dat zou wel heel duidelijk... Nee. Ik voel dat het niet klopt. We moeten terug. Maar ik had nog een bijmol en dat is Thomas. Dus ik dacht, als ik nou bij Thomas in het groepje ga, dan kan ik hem even in de gaten houden. Oh my god, er staat op het bord, you will die. Toen gebeurde al een eerste opvallend iets. Want terwijl we daar door die paper factory heen liepen... Paper machine, bla bla bla. liepen we langs de eerste opdracht. Hier, Oh, hoppakee. hè? Dat vond ik opvallend. Voer de code Voer de code in. €500. Dit. De code was buitengewoon eenvoudig te vinden. Die stond namelijk gewoon op de muur. En ik ben de gele lijn gaan volgen en moest een hoekje omlopen, waardoor ik Jochem niet meer kon zien. Oh. Dit is een heel eind. Jochem, er staat hier een laptop. Over. Dus lees bij de code maar voor. Over, Jochem. Oké, Roos, hier komt de code. Hoofdletter H. Hoofdletter X. Kleinletter V. Kleinletter F. Ah, hier, kijk eens. Kleinletter G. Ik zet heel even die portofoon aan, want ik word er gek van. Ik word er gek van. Hoofdletter R. Alright, druk op start en pluk de woorden die voorbij komen van de waslijnen. Let op, eenmaal gestart kan er niet meer gestopt worden. Waslijn. Geen idee, we zagen geen waslijn daar. Maar wel een geel touw op de grond. Oh, hier, zie dan. Kijk eens. Oh, man. Oh, lieve god. Overal waar je keek hingen woorden. Shit. Ja. Oh, wat Ja. een drama. Het leek wel een soort FBI-achtige film met verdachten en lijntjes en posters en al dat soort dingen. Het was behoorlijk ingewikkeld. Ja, we moeten gewoon elkaar vertrouwen Ja. hierin. Dan kunnen we niks anders doen. Zal ik lezen en dat jij zoekt? Go. 9, 6. Over. Ik hoorde er niets meer terug. Ik dacht, het is vreemd. Dus ik denk, ik moet even kijken, er is iets niet goed gegaan. Jochem voor Roos, waar ben je? Over. Wat is dit nou? Jochem voor Roos, over. Roos, waar ben je? Geen geluid. Geen teken van leven van Roos. Roos was weg. Wat is dit nou? Hallo jongens. Even van mij. Hier is Jochem. Heeft iemand Roos gezien? Nee. Nee, geen roos in zicht. Jeroen voor Diederik, ik ben er klaar voor. Kom maar. Ik heb mijn best gedaan om van tevoren zo heel snel al die rijen te scannen. Geld. Waarde. Geld en waarde. 2 woorden. Geld en waarde. Pakpapier en fabriek. Geld, waarde, pakpapier en fabriek. En joker. Zwarte test. Ja, ik zie dingen daar beneden. En toen zag Sigrid als eerste opeens een opdracht. En het waren 2 tafeltjes naast elkaar in de ruimte. En op elk tafeltje stond een typemachine. Echt een ouderwetse typemachine met een lint. Typ de geschiedenis van de Blue Heron Papermill foutloos na voor $2,50. Die weet ik precies. Hoe bedoel je, die weet ik precies? Ik weet precies wat Art heeft gezegd. Ja, maar hier staat de geschiedenis, dus die moet je overtypen. Oh, in 1 keer? Ja. Oké, wat moet ik? Ik heb mijn typediploma, jij ook? Ja, nee, ja. Wel, maar ik heb mijn bril niet op. Jij hebt een typediploma. Dan mag jij dat typen. Want er lag namelijk nog een andere opdracht. Een fastfoodrestaurant verkoopt kipnuggets in porties van 6, 9 en 20. Wat is de grootste hoeveelheid kipnuggets die je niet kan bestellen bij het fastfoodrestaurant? Ik begreep het gewoon niet zo goed. Ik dacht, er moet een formule komen. Toen dacht ik, het is Wie is de Mol. Maar vervolgens kan je toch oneindig vaak kiezen hoeveel porties van 20 je wil. Schrijven, schrijvers, schetsen. Ja, jongens, hier! Yes! Go, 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 go! Yes, super blij. Want nu kunnen wij ook eens een keer wat doen na een half uur. Achterste, voorste, middelste. Maar al snel bleek dat we ons realiseerden dat deze opdracht al in uitvoering was. Nou, maar kijk, wat ligt daar dan? Dat is jouwe. Denk ik. Nee, dit is de mijne. Wat is dit dan? Biografie. Wow.
was heel verwarrend. Diederik, hier is Yvonne. Jij staat aan de ene kant van een lijn. Aan de andere kant liggen blaadjes op de grond en een portofoon en er is niemand. Tegen wie was jij aan het praten over? Ik was tegen Jeroen aan het praten. Dus die is weg. Ik weet niet wat er aan de hand is. Ik weet niet of hij de mol is of niet, maar ik wil gewoon geld verdienen. Waar is Jeroen? Even stil. Ja, ik weet het. Je hebt alle vrouwen heb je genoemd. Dus ik ren zo hard ik kan naar die waslijn en begin maar die papiertjes naar beneden te halen van de woorden die ik in mijn hoofd had. Vrouwen heb je ook genoemd, hè? Vrouwen heb je ook genoemd. Fuck, je hebt alle vrouwen en alle mannen heb je opgenoemd. En het was heel vaak, want Diederik ging ineens zelf allemaal dingen van de waslijn trekken. En die zei, laat me maar even. Moeten wij misschien een andere opdracht gaan doen? Want... Ja, zullen wij doorgaan? Let's do that. Alright. Diet, wij gaan door. Super. Oké. Oké, go. Jeroen was al de tweede persoon die verdwenen was. Dus we hadden Roos en Jeroen die weg waren. 17. 37. En wij maar typen. En typen en typen en weer fout. Oh, god! Nee. Nee, wacht, ik typ keihard een T er doorheen. Wacht. En nieuw blaadje, en typen en weer fout. Wij waren keihard aan de bak en ik weet niet wat de rest aan het doen was. Ik heb geen idee. Toen zag ik in één keer een hal met een paar heftrucks. Weer een opdracht gevonden. Fantastisch. Bouw met behulp van de heftrucks en pallets een zo duur mogelijk projectieschip. Een zo duur mogelijk scherm. Zo hoog mogelijk, dat snap ik. Zo breed mogelijk, snap ik. Zo. Maar zo duur mogelijk scherm? Ik denk, weet ik niet. Maar ik denk, ja, in je eentje, dit is heel lastig. En ik wist dat er 1 team was met 3. Hier is Jochem Alve. Kan iemand van het team 3 naar mij toe komen? Want ik heb een opdracht. Jochem, hier spreekt Yvonne. Ik kom naar jou toe. Over. Je bent hier ook fout gegaan. Maar dit is geen spelfout. Nee, maar het is wel een typfout. Gaan ze dit ook tellen? Ja. Mag ik hem 1 keer proberen te typen? Ja, maar ik kan echt snel typen op zich. Maar ook niet heel snel. Oké. Maar jij mag wel met Ik was echt heel ver. Ik was echt super ver. Ik weet het. Ik waardeer ook de poging heel erg. Hoe doe ik dit erin? Hier, daar ga je al. Je weet niet eens hoe je papier ik heb hem. Je bent te jong. Ik zag al wel dat sommige pallets, die hadden een witte voorkant. Dus dat was het scherm. En er stond ook een afgetekend gebied. Dus ik denk, oké, ik ga zelf een scherm bouwen. June, wat staat hier? 14? 14, zeker. Ja. Dat is de verjaardag van Jeroen. Ja, hier. Hoppa. We hebben een opdracht. Oh, finally. In deze kamer is er €500 te vinden. Oké. Let's go. Dat is het. Ja. Ik vind het wel lullig om het helemaal af te rollen, maar... Nou, let's niet zo find it. wel. We zijn nu aan het zoeken om €500 te vinden. En toen kwam uiteindelijk, het duurde best nog een tijdje, toen kwam Yvonne. Maar je moet even kijken. Toen had ik al best wel wat staan. Die opdracht stond, maak een zo duur mogelijk projectiescherm. Duur mogelijk. Ik was eigenlijk al dik tevreden. Oh, duur. Er staan dingen op, hè? Oh. Wat is dit? Oh, wacht even. Als jij nou staat... Wacht. Duw even. Wacht maar, ik dat ga niet, dat erin. kan niet. Als jij staat, dan geef je me aanwijzing. Ja, ik was natuurlijk die dingen aan het neerzetten. Ik had niet gezien wat er aan de voorkant gebeurde. Ah, die moet weg. Ah, ja, goed zo. €100. Niet. Zet maar neer. Iets meer naar deze kant. Ik denk niet dat het hierin zit. Niet? Sanne voor Diederik, of misschien is iemand anders zo slim. Wat is het grootste priemgetal dat wij kennen? Hou op met me. Hou op met me. Wat is er? Wat is er? Hou Nee. Dit meen je niet. Dit ga je niet menen. Het lukt ons telkens maar niet om die tekst foutloos over te typen. Het is niet goed, het is niet goed. Toen zei Sanne tegen mij, ik heb een idee. Wij kunnen natuurlijk de originele tekst inleveren. Ja? Ja? Dat weten ze toch niet, wat de originele is? Het is helemaal hetzelfde.
Het is echt helemaal hetzelfde. Oké, luister. Luister even. Ja? Daar staan dingen voor de projectie. Die moeten weg. Oké. Oké, kijk. Nee. Niet te ver, terug. Terug. Ja, is goed. Ja, mooi, zet me neer. Super. Super. Wij kwamen terug bij Art op het platform. En wij telden 6 mensen. Nou hadden we gezien, Roos is weg. Jeroen is weg. En wat ik ook heel erg raar vond, is dat Diederik ineens weg was. Want die hadden we nog gezien. 7 opdrachten waren er hier te vinden op dit terrein. Elke opdracht kon €500 opleveren voor de pot. Het is jullie gelukt om 1 opdracht gedeeltelijk te laten slagen. €450 hebben jullie verdiend. Dat zijn wij. Top. En wij dan? En wij? Is niet goed. Aan wie mag ik het geven? Ja, aan mij dan. Dankjewel. Alsjeblieft. Tot straks. Art vertelde gewoon, je hebt €450 gewonnen. Tot later. Tot later. Goed, ja. Waar is Diederik dan nu? En waar is Jeroen? Ja, ik wil gewoon niet meer dat we uit elkaar gehaald worden. Ik heb er genoeg van. Waarom mogen we niet als groep? Maar wat heb je, Ik denk dat zij een voordeel krijgen. Ja, ze zitten straks weer in een speedboot met een vrijstelling of zo. Waarom zou Roos weggaan? In één keer. Die staat alles laten liggen. Dan gaan we weer. Er zijn weer een aantal gasten weg en we weten niet waarheen. Als je elkaar niet ziet, weet je niet wat ze meemaken. En je weet ook niet of ze straks de waarheid gaan vertellen over wat ze meemaken. Het is wel bizar als je met z'n tweeën begint aan een opdracht en Nou, is sorry, iemand het sloeg weg. helemaal nergens op. Het was echt na 3 minuten porto-stilte. Er was gewoon niemand en ze had 5 tekentjes ingevuld. Dat is ook wel zo raar. Oh ja. Dus je kan ook gewoon naar zo'n laptop toe lopen en dan zit er van, goh, hé, kijk eens, ik heb 2 jokers voor je, maar dan moet je nu hier de portofoon neerleggen en daar naartoe gaan. Ah. Ze was wel begonnen dus aan de opdracht. Maar ze is begonnen ergens. We zijn natuurlijk onvoorstelbaar nieuwsgierig wat er nou eigenlijk gebeurd is. Roos heeft mij gewoon keihard in de steek gelaten. Echt keihard in de steek gelaten. Dus die is nog meer verdacht. En hebben we Diederik en Jeroen überhaupt gehoord? We hebben Diederik gehoord over de portofoon en gezien. nooit. En gezien? Ja, Jeroen nooit. Hè? Nee. Ze zijn weg. Ik vind het echt een beetje eng. Ik weet gewoon niet waar ze zijn. Maar ik denk dat er jokers in het spel zijn. En dat ze die hebben willen pakken. Ten nadele van ons en ten nadele van de pot. De avond begon te vallen, maar we gingen maar niet richting het hotel. Dus ik dacht, er moet gewoon nog iets gebeuren. We komen aan, eerst door een donker gebied. En op een gegeven moment zien we links van ons allemaal lichtjes. En we zijn gewoon met z'n 6 bij een kermis. Een pretpark in het donker. Helemaal verlicht met gekleurde lampjes. Wat super cool was om te zien. Ja, dan zie je iets wat raar is, wat vreemd is, wat een beetje een soort horrorfilm is. In de donkerte is er dus een kermis. Alle attracties werkten, alleen er waren geen mensen. Een draaimolen waar niemand in zit, maar waar de paardjes wel van op en neer gaan met af en toe een soort gil van het ijzer. Een soort spinachtig ding, wat in de verte met lichtjes, ook muziekjes. Niemand in een werkende kermis. Over horror gesproken. Dit pretpark wordt beveiligd door bewakers. En die zijn, zoals ze dat hier noemen, trigger happy.
Dat is lastig, want aan jullie de taak om attracties ongezien te bereiken en een illegaal ritje te maken. In de attracties zelf ben je veilig. Pas als je hier terugkomt, zonder geraakt te worden, kun je het geld incasseren dat je verdiend hebt door een ritje te maken. Kun je maar 1 keer doen per attractie trouwens. De 8 attracties hebben allemaal verschillende waarden. Om jullie niet helemaal blanco naar binnen te sturen, krijgen jullie portofoons en een gun. Ik wens jullie heel veel sterkte en plezier hier in Oaks Park, where the fun never ends. Poepoe. Zal ik beginnen? Ja, jij mag beginnen. En ga je een beetje beginnen? Ik ga wel ver lopen om te beginnen. Maar ook geld. Ja, Maar als ik een hoger bedrag heb, dan ga ik erin. Oké. Oké. Dus ik kreeg als eerste de laser gun. En dat was toch wel... Ja, dit was het Rambo-gevoel wat ik had. Go, Jochem! Go! Hij gaat zo snel. Hij gaat zo snel. Ik dacht dat hij heel langzaam zou lopen. Er waren 3 dingen belangrijk. Om te gaan lopen, om te gaan kijken waar alles was. En om het thuisfront te vertellen waar ik was en hoe het ging. Oké, ik loop nu. Ik zie er eentje van 500. Dat is het ding wat los was. Shit. Wat? En op een gegeven moment kwamen de eerste rode puntjes, zag ik. Dus ik denk, oh. En ik denk, ja, ik moet nu toch echt verder, want ik moet het hoekje om. Wat zei je? Jezus, wat... De verkenner die dan niks zegt. Dat is ook zoiets. Hallo? Nee. Hij is Roos 2.0. Hij is verdwenen. Dus wij dachten, nou is Jochem ook al weg. Nee, ik word gek hoor. Serieus? Prima voor Jochem. Nee. Wat is dit? Wat is dit? Ik kwam aan bij de achtbaan voor €500 en ik was binnen. In mijn eentje de achtbaan. Toch een beetje zitten gillen. Oké, na de achtbaan, ik stap uit. Ik denk, nou, het is maar 1 ding nog maar. Is proberen terug te komen. En ik loop richting de eerste plantenbak. En ik zie meteen 1, 2, 3 snipers die gewoon daar op mij staan te wachten. Toen dacht ik, ja, ik kan hier blijven zitten. Maar dan wordt het een hele lange avond voor iedereen. Dus ik moet iets gaan doen. Ja, vrouw, je hebt lange benen. Je hebt best een beetje conditie. Ik ga gewoon lopen. Nou, dan gaat het hele vest gaat op en neer en het wordt rood. En dan weet je, het is klaar. Oké, jongens. Hij zie je, Kees. Oké. Jochem komt terug en hij is neergeschoten. Hoeveel was jouw attractie waard? 500. Dus dat is gone. Dus in de achtbaan gaan we niet meer. Nee, ik zou echt... Ik weet niet of daar zal er misschien ook nog een zitten. Nou, dat weet ik wel zeker. Alles wat eigenlijk de bedoeling was, dat ik als verkenner natuurlijk tijdens mijn tocht naar de achtbaan precies al zou zeggen van daar zit dat... nou, daar was ik dan even niet aan toegekomen. Oh, Sanna. Ik haat kermis. Ik begrijp niet dat mensen voor fun in dingen gaan waarbij je ingewanden in je tenen of bij je hersenpan eindigen. Ik wil dus niet in zo'n apparaat. Ik wil het niet. Ja? Er was een draaimolen waar je in kon, maar daar was maar 250 te verdienen. Dat had ik al gezien. Ik dacht, kom aan! Laat ik nou maar gaan voor het grote bedrag. Het is zo voorbij. Je leeft maar 1 keer.
Ik ben veilig bij de attractie. Yes! Heel goed. Goed zo. Mijn attractie heette de Screaming Eagle. Dat is helemaal geestig. Geniet ervan. Je mag mij echt nu ook gewoon doodmaken. Dat vind ik echt niet erg. Ik hou niet van de kermis. Had ik dat al gezegd? Het gaat draaien als een gek. Is dat ook het gaat daar echt dit is zo eng. Ja, en huilen. Scream Eagle. En toen kwam er iets uit mijn onderbuik waarvan ik dacht, dit is het eten. Maar dat bleek een geluid te zijn. Lieve mensen, ik was niet in doodsnood. Laat ik daar geen grapjes over maken. Dat is ook niet grappig bedoeld. Maar het voelde afschuwelijk. Oké, en nu moet ze het nog waarmaken. Oké, jongens, ik ga weer lopen. Oké. Succes. Kut. Ik moet heel even wachten, want ik zie die Pipo. Ik dacht, jij gaat eraan. Allemaal gedachten die ik nog nooit van mijn leven heb gehad. Dat maakt de mol in je los. Toen dacht ik dus, omdat ik zo geleden had. Als ik nou ook nog eens geen geld hiervoor krijg, waarom is deze hel dan geweest? Ja, hier. Yes! Voor mijn gevoel in slow motion ben ik teruggerend naar de groep. En ik dacht, ik heb hem, ik heb €500. En ik heb de Screaming Eagle overleefd. Zonder te kotsen. Kom maar. Ja? Go. Oké, ik word beschoten. Ik zie een rood lampje. Ik ga nu terugschieten. Ik begon zo willen te schieten. Ik dacht, ik dood, jij dood. Herladen, kak. Nog een keer. Rennen naar het volgende punt. Supersnel. Er is ook een reactie gedaan. In de verte zie ik een attractie met €500. Geen rode stippen. Als ik nu ren, echt even een sprintje trek, kan ik er binnen 3 seconden zijn en dan ben ik gewoon veilig. Denk ik 1, 2, 3. En ik haal het gewoon. Yes. Als je goed ademt, krijg je zuurstof in je hersenen. En als zuurstof heb je hersenen, kan je goed nadenken. Ik bleef ademen. Ik bleef om me heen kijken. En ja hoor, ik zag al 1 sluipschutter. Ik bleef hem in de gaten houden. En hij dacht dat ik hem niet zag, maar ik zag hem wel. En richting die bloemblak. Sorry jongens, ik ben in een vuurgevecht. Die dacht gewoon dat ze in Wereldoorlog 3 zat. Bloembak. Fuck it, ik neem gewoon een prullenbak mee als schild. Ik zweer het je. Voor het volk en voor vaderland, jongens. Ik moet aankomen met geld. Mijn moeder kijkt. Ja, dat ben je. Ik rende alsof de Amerikaanse politie achter me aan zat. Ik was weg. En ik heb het gewoon gehaald. €500 in de pocket. Ik heb het gewoon gehaald. En toen was het mijn beurt. Van bloembak naar bloembak, dat werkt het beste. Oké. Als je doorgaat, zie je aan je linkerhand een soort mini-reuzenradje. Dan een mini-radje. 250. Nee, oké. Daarnaast zit een apparaat van 750. Mijn plan was om de €750 te doen. Ik durf best enge dingen. Dus ik ging daarvoor. Hij speelde natuurlijk in Soldaat van Oranje.
En daar is die soldaat. Dus we hadden zoiets van, nou, bring it on. Ben je binnen? Nee, nog niet. Oh. We zijn echt met best wel veel. Ik kan heel lastig naar de hoge bedragen. Dat proberen, maar ik kan ook een wat lager bedrag proberen. Ja, Dat is ook goed. Ik ben binnen. Damn! Oh! Holy moly. Die attractie doe ik sowieso nooit meer van mijn leven, want ik kwam daar heel misselijk uit. Maar ik moest terug met de €250. Het lukte me uiteindelijk toch om binnen te komen. Je bent niet raar, het is En je belangrijk. bent zo snel. Niet normaal, echt. En als je misschien voor een hoger was gegaan, had je het misschien niet gered. Nee, ze waren heel erg Dit is binnen. aan het roeren en schieten. Ik was zielsblij dat ik het heb gehaald. Ik begreep eigenlijk gewoon niet hoe ik ongezien en ongetroffen dat hele terrein af kon werken. Oh, dit vind ik heel erg leuk. En vervolgens valt er een soort rust over mij heen. Ik kijk naar de sterrenhemel boven mij. Vervolgens kantel ik een andere kant uit. Ik kijk naar de mierenpoppetjes onder mij. En ik denk alleen maar, dit is heel verhelderend. Op een gegeven moment komt zo'n attractie dan toch tot zijn eind. En dan begint het echt te werken. Oké. Moeder gaat zo hard lachen als ze dit ziet, want ik heb namelijk smetvrees. Ik blijf echt in mijn normale dagelijkse bestaan zo ver mogelijk verwijderd van prullenbakken. Ik was ook af met van die grote, gele, oncharmante handschoenen. Maar ik dacht, het is mijn enige redding. Geniet ervan. Mijn benen waren echt aan het verzuren. Ik dacht, je moet nu gewoon snelheid maken. Laat die prullenbak achter je. Nee! Nee! Nee, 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 nee! Nee. Geeft niks. Ja, maar je hebt je best gedaan. Ik werd geraakt. Ineens was ik dus roodgloeiend. Ik had gewoon achter die prullenbak moeten blijven. En toen was het aan mij. Lekker bezig, troeper. Snel. Go, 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 go! Laat ze door, laat ze meteen doorlopen. Nee, dat moet ze niet doen. Wederom zie ik er heel tof uit. Maar we moeten nog maar even zien of ik dit wel ga redden. Fucking hell! En, was het van? Ja. Ja? Ik heb mensen achter vuilnisbakken zien schuilen. Ik heb bewegende vuilnisbakken gezien. Volgens mij ben jij kotsmisselijk geworden, of niet? Ja. En jij zat in een oorlogsfilm, had ik het idee, Emanuelle. Nou ja, jullie hebben wel geld verdiend bij deze opdracht. En niet zo'n beetje ook. €250 door Thomas, volgens mij. Ja. 500 door Emanuelle. En Sanne ook €500. Is €1250 voor de pot. Yes! Knap gedaan. Dankjewel. En wie mag ik het geven? Dat was echt even ook een winmoment voor onze groep. Van, hé, we kunnen het wel, jongens. We kunnen ook geld binnenhalen. We zijn niet alleen maar losers, losers, losers. Ik ben gewoon een beetje trots op jullie. Ja. Heel goed. Dank. Wel rust, hè? Dat was de andere drie? Nee, daar krijg je niks over te horen. Ik ben er echt van overtuigd dat die snipers, dat waren de 3. En ik kan niet zeggen dat ik ze herkend heb. Dat ik Roos, Diederik en Jeroen echt in het gezicht gekeken heb. Want ze hadden allemaal capuchons op. Maar ik weet bijna zeker dat zij ook een opdracht hadden.
Yo! Geen Roos. Geen spullen van haar weg. Haar koffer stond er wel. Ik dacht, ik zie Jeroen straks weer. Hij was er niet. Hij was er gewoon niet. Het was al vrij laat en ik dacht, hij komt vast ook niet meer. Diederik, waar ben je toch? Waar ben je toch? Inmiddels zijn de 3... die zijn alweer een heel tijdje weg. Want ze zijn gisteravond niet teruggekomen. Ze zijn ook tijdens de nacht niet teruggekomen. Vanochtend waren ze er ook niet aan het ontbijt. Dus inmiddels vragen wij ons met z'n zessen wel af... wat is er aan de hand? Ik ben van mening, ik stel voor, laat ik het zo zeggen... en ik hoop dat jullie mij erin willen volgen... dat wij werkelijk waar niets gaan vertellen van wat we gisteren hebben meegemaakt. Het hele woord kermis niet, schieten niet, gewoon de hele opdracht. Geld verdienen ook niet. Gewoon helemaal niet. Niets. Dus vertellen jullie maar, jullie zijn weggegaan. Jullie hebben de opdracht in de steek gelaten. Misschien waren ze ook op de kermis, maar dan nog. Dat horen we dan wel. Wij hebben het er niet over. Maar afspreken iedereen? Ja, oké. Het hele woord kermis helemaal niet. Het enige wat wij kunnen doen om onze eigen positie te versterken... is de anderen te ontzien van essentiële informatie voor de test. En maar hopen dat zij moeten gokken en verkeerd gokken. En dat wij dan doorgaan. Dat ik dan doorga. Want of de rest doorgaat... maakt me iets minder uit. Nog steeds zijn Roos, Jeroen en Diederik weg. Ook vannacht zijn ze niet teruggekeerd, alsof ze in rook zijn opgegaan. De andere 6 weten niet wat er aan de hand is. Maar laten zich er niet door uit het veld slaan en pakten €1250 in Oaks Park. Ondanks de aanwezigheid van de mol of omdat ze ongestoord in gang konden gaan. De groep is verscheurd, letterlijk en figuurlijk. En dus doet de mol wat hij wil. Verdeel en heers. We stapten binnen in een gebouw en ik kijk om me heen en ik denk... oh, dit herken ik echt uit series en films. Ik vond het zo cool om voor het eerst zeg maar, in zo'n Amerikaanse rechtbank te komen... en de jurystoeltjes te zien en ja, de verdedigplekken en waar de rechter hoort te zitten. Oh, ik vond het helemaal geweldig en ik dacht al gelijk... haha, er komen wat mensen terecht staan. Kandidaten. En vanaf nu ook geachte leden van de jury. Zometeen komen 3 verdachten, die jullie bekend voor zullen komen, deze rechtszaal binnen. Dit is inderdaad wat ik al hoopte. Yes, ze zijn terug. Ze gaan een verhaal vertellen over de afgelopen 24 uur. Eén van hen spreekt daarbij niet de waarheid. Jullie moeten als jury een vonnis vellen. Wijzen jullie de juiste schuldigen aan, verdienen jullie €1000 voor de pot. Maar veroordelen jullie de verkeerde, geen geld voor de pot. En dan krijgt de leugenaar een vrijstelling. Nee. Komt goed. Tijd voor verdachte nummer 1. Verdachte kijkende vechten. De vraag is wat u de afgelopen 24 uur zoal heeft gedaan. De spanning was van de man af te lezen. Laten we bij het begin beginnen. De Blue Heron Paper Mill. Wat gebeurde daar? Ik was met Diederik in een opdracht terechtgekomen. Tot het moment dat ik daar uitgerukt werd, in een busje werd gesmeten... en mij werd verteld dat ik die avond met een band voor publiek zou optreden als Elvis Presley. Aha. Ja. Elvis.
En hoe bereid je daarop voor? Ja, hoe bereid je daarop voor? Wat gebeurt er dan? Een setlist te bepalen wat er gezongen moet gaan worden. En dan vervolgens teksten stampen. En vervolgens? Vervolgens moest er natuurlijk een outfit komen. Want ik kan zo wel gaan staan, maar dan ben ik geen overtuigende Elvis. Dus dan ben ik naar een kledingverhuur gegaan. Ergens aan de rand van de stad. Daar hadden ze echt van alles. Dus toen de hele outfit compleet was. Pruik erbij. En toen was het showtime. De band speelde een muziekje om mij echt te introduceren. Ik werd ingeleid als de Elvis from the Netherlands. En 5 nummers gedaan. En het publiek was laaiend enthousiast. Er stond zelfs een vrouw vooraan die bijna in katzwijm viel. En toen ik mijn 5 nummers had gedaan, ging eigenlijk best vlekkeloos. Podium af. Nog complimenten in ontvangst mogen nemen. En dat was ongeveer mijn dag. Lijkt mij een duidelijk verhaal. Ik heb een beeld van de avond. Verdachte kijkende vechten. Ja. U mag vertrekken. Goed. Hij bracht het best wel goed. Dus Jeroen heb ik eigenlijk meteen wel geloofd. Ja, het is te gek voor woorden, maar het zou best kunnen. Omdat hij de eerste was die het verhaal vertelde, dacht ik, laten we even die andere verhalen afwachten. Want het blijft gewoon wel een heel erg raar verhaal. Verdachte Slikker. Goedemiddag. We zullen eens proberen te reconstrueren waar u was. We beginnen bij de papierfabriek. Wat gebeurde daar? Ik was lekker bezig met mijn portofoon. Tot in ene mijn portofoon uit mijn handen werd geslagen. En ik een busje in begeleid werd, zal ik maar zeggen. Vervolgens kwam de mededeling en die zei... je vliegt zometeen naar Las Vegas. Nou ja, ik zat al bij vliegtuig naar Las Vegas, dacht ik al. Wat is dit voor... Wat is dit? En wat was uw reactie? Ik moest heel hard lachen. Maar yes, Las Vegas, dat is natuurlijk te gek. Dus ik neem aan met een vliegtuig naar Vegas. Ja, eerst. Echt niet dat er voor een leuk avondje de praktische mogelijkheden waren om iemand naar Las Vegas te vliegen. Ik had natuurlijk intussen al bedacht, wat wil ik dan doen als ik het echte Las Vegas verhaal wil? Ik wilde met Elvis op de foto. Want ik dacht, als hij ergens is, dan is hij hier. En dat leek me ook gewoon heel erg geestig. Hoe komen we aan Elvis? Dat wist ik eigenlijk ook niet. Ik denk, ik ga de Strip maar op. Hè. Dat is natuurlijk de grote, bekende straat in Las Vegas... met al die lichtjes en al die casino's. Ik liep daar en ik steek over. Ik loop een zebrapad over. En wat gebeurt er? Voor mij loopt Elvis. In een pak. Met een beetje een lullig tasje onder zijn arm. Elvis met een tasje? Elvis met een tasje. En het werd nog surrealistischer. En liep er nog één naast me. Dus ik had er 2 voor de prijs van 1. Dus toen ben ik met Elvis op de foto gegaan. En heeft een dansje met me gemaakt. Tuurlijk. Ook subtiel. Ja. Is er nog gegokt, gedronken? Gedronken. Het werd enorm tijd voor een drankje. En toen dacht ik ook van een biertje is ook een beetje stom. Ik wil gewoon een hele grote, hele roze cocktail. En was letterlijk zo. Maar toen, want je bent ook in Vegas, neem ik aan, om te gokken. Ja. Miljonair geworden? Nee. Maar was het toch een mooie avond? Het was een hele mooie avond. Het was een hele korte nacht. Oké. Ik dacht nog bij Jeroen, wat een raar verhaal. Maar dat was een volkomen normaal verhaal in vergelijking bij Roos. Alle klassieke tekenen van liegen spatten van dit verhaal af. Ik zie het meteen. Je liegt. Alle ogen waren gericht op Diederik. En van Diederik weten dat hij goed kan vertellen. Verdachte Jekel, goedemiddag. Goedemiddag. De afgelopen 24 uur gaan we eens proberen te reconstrueren. Wat is er allemaal gebeurd? Oké, ik werd meegenomen naar het hotel. En daar moest ik kleding pakken voor 1 nacht. En na een uur ongeveer kreeg ik zo'n bruine envelop. En daarin stond dat we naar Volcano Lake National Park. En daar zou een verrassing wachten. Dus naar het park toe. En wat gebeurde daar? Daar stoppen we en op een gegeven moment staan daar 2 Land Rovers met 2 boswachters. En we gaan de berg op. En op een gegeven moment bovenaan is een soort uitzichtpunt. En zie ik daar rechts dat enorme Volcano Lake. Mooi blauw water, eilandje in het midden. Lagen daar wat kano's of kajaks. En daar moest ik in. En we gingen stroomafwaarts. En hij zei van, nou moeten we even stil zijn. Want, wat ging er gebeuren? Die boswachter die gebaart naar een richting. En ik pak mijn verrekijker en ik zie een boom. En daaronder echt precies zoals in de tekenfilm een
uitsparing in de vorm van een klokhuis en een bever die dat bezig is om weg te hakken. Zo mooi was ik. Ik was erbij. Ik was erbij toen hij het vertelde. Alsof het een natuurfilm is. Alsof het een natuurfilm was. Nog iets anders gezien? Ja, nou op een gegeven moment schiet er een lichtbruine bever ietsje kleiner eruit. En later vertelde hij me dat dat het vrouwtje was, dat het een paardje is. En daarachteraan komen 6 van de meest schattige kleine bevertjes. Met zwaardjes en handjes en gedoe. En ze spelen en ze ravotten. Oh, ik ben heel even met je mee. En ik voelde ook echt van, oh, wat leuk voor je dat je zo'n leuke avond hebt gehad. Dan verdachte Jekel. U kunt gaan. Dank u wel. Ik dacht, dit is waarschijnlijk echt zo gegaan. Dat heeft die jongen een leuke nacht gehad. Maar goed, dat had ik bij alle 3. Geachte juryleden, dan is het nu tijd om een vonnis te vellen. Jeroen. Als leugenaar, Ja, als leugenaar. Oké. Volgende Roos. Mag je ook 2 keer stemmen? Nee, maar dit is echt genoeg. En Diederik. Verdachten, geachte juryleden. Dit is een beslissend moment. Jullie willen natuurlijk geen onschuldigen veroordelen. En helemaal niet, omdat er dan geen geld in de pot komt en de leugenaar vrij uitgaat met een vrijstelling. Zijn jullie tot een vonnis gekomen? Ja, dat zijn wij. Dank u wel. De verdachten mogen gaan staan. Wij, de jury, verklaren hierbij verdachte Kijk in de Vechten niet schuldig. Ze geloofden mij, het is gelukt. Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the drum began to swing. You should have heard the mom down away from the Netherlands. Wij, de jury, verklaren hierbij verdachte Slikker schuldig. Stom van jullie. Ik had dus niks te verbergen. Zo is het echt. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. Wij, de jury, verklaren hierbij verdachte Jekel niet schuldig. Ik heb de hele dag op een hotelkamer gezeten. Ik ben de leugenaar. Natuurlijk. Dat zeg ik. Oh my god, maar dan ben je echt naar... Mega leugenaar. Andere kamergenoot. Klopt. Maar ja, goed. Goed gewerkt, jongen. Met die bevertjes. Geen geld voor de pot, geen €1000, maar wel een vrijstelling voor verdachte Jekel. Alsjeblieft. Jij kan deze middag rustig uitzitten. Voor de rest maak je klaar voor test en executie. Tot straks. Wat wil je zeggen? Nou ja, ik heb een klein beetje gelogen. Een klein beetje gelogen. Ja, maar je zou het zelf hebben gedaan. Maar dat Maar ik weet niet verbondje of je het goed zou kunnen liegen. Dat hoop ik niet. Maar we hebben een verbondje. En ik heb gewoon echt heel duidelijk voor die vrijstelling gelogen. Alles aan jou was nog altijd waar tot nu toe. Wil je het na de test nog een keertje doen? Nou ja, we hadden nog 24 uur, die is nu voorbij. Maar we gaan het natuurlijk wel gewoon even verlengen met de nacht. Want we hebben niet kunnen praten. Dus laten we gewoon vanavond weer kletsen en wat informatie uitwisselen. Absoluut. Dus deze vertrouwen dan weer een beetje? Ja? Oh, gaan we dat doen. Oké. Nee, we doen even de kamers nog. Alleen de kamers. Ik heb al een halve roman geschreven. Jij hebt een heel bescheiden... Ik heb niks. Ik heb maar voor de vorm goed. Een kladje gemaakt. Voor de vorm zit ik dan te schrijven. Want ja, als je in de mol bent, hoef je niet zo te schrijven. Nee, ja, weet dat het, klopt. Goed. Zeker wel. Ik heb Roos en
Emmanuel niet. Je wil daarvan heel graag het kamernummer weten. Jochem is wel degelijk een prettig kamergenoot. En heb ik op de een of andere manier het gevoel dat ik niet zo'n blad voor de mond hoef te nemen. Waarbij ik bij heel veel kandidaten nog het gevoel heb... ik hou dit wel voor me, ik wil het wel zeggen, maar misschien toch beter van niet. Hebben we wel nu toch echt al een zekere vertrouwensband opgebouwd. Ik heb echt heel veel gemist. En we hebben een beetje een bondje. En ja, je vertrouwt me inmiddels, toch? Kijk daar, die blauwe ogen. Ik moet zo meteen die test in, terwijl ik er niet geweest ben. We hebben met de groep afgesproken dat we niks zouden zeggen. Maar we hebben niks gezegd over lezen. Dus ik laat me aantrekken lezen. Lezen is niet spreken. Dus ik heb niemand verraden. Maar ik ben wel trouw gebleven aan mezelf. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Ik vind het heel spannend, want het is eigenlijk mijn eerste echte executie. Vorige keer had ik een vrijstelling. Vincent valt af als verdachte, want die zit gewoon weer lekker in Amsterdam. Maar ik verdenk Jeroen nog steeds, Roos, en daar is Emmanuel nu bijgekomen. Vorige keer had ik 4 hele duidelijke verdachten. En nu eigenlijk ben ik gegroeid naar 6. En ik wil het toch proberen te reduceren naar 4. Want op 6 spreiden is gewoon te riskant. Wie ik een klein beetje verdacht, maar nu eigenlijk steeds meer, is Roos. Want zij heeft echt de tekenen van het liegen tot zich genomen en gedaan alsof ze loog. Ik voelde het, ik dacht het en ik zag het. En daardoor denk ik dat Roos nu de mol is. Ik ga eigenlijk vooral kans spreken. En dat betekent dat als er een vraag komt waarin staat... werd de mol uit de groep gehaald of niet... dan zeg ik dat de mol niet uit de groep werd gehaald. Want er zijn meer mensen die niet uit de groep werden gehaald dan wel. Tactiek bij deze test is... eerste 6 vragen die zijn voor Sanne. Tweede 6 vragen zijn voor Diederik. En de laatste vragen zijn voor Roos. Als ik mijn eigen gevoel volg en mijn observaties en wat ik er dan van kan bakken... dan denk ik nog immer dat Emmanuelle de mol is. Sigrid, verdenk ik. Ik nomineer Jeroen Kijkenvechten als een potentiële mol. Omdat hij is niet te lezen, mysterieus, houdt veel dingen achter. Ja, Jeroen. Mijn strategie voor de test is gewoon een schot hagel de lucht in. Ik ben 24 uur bij die hele groep weg geweest. Dus ik heb alles, die hele groepsdynamiek die zich ondertussen heeft afgespeeld... ik heb het allemaal niet meegekregen. Ik kan er geen kant mee op. Dus het is echt godzegende gegeven. Als groep een leugenaar ontdekken gaat jullie niet zo goed af. En dus kan Diederik opgelucht ademhalen. Hopelijk zijn jullie solo beter in het ontmaskeren van een bedrieger. Want ook nu is het even hard als zuiver. Degene die deze test het slechtst heeft gemaakt, ligt uit het spel. Tenzij er iemand anders is die evenveel fouten heeft gemaakt bij de test. Dan draait het om de tijd. Degene die het langzaamst is, moet dan naar huis. Ik kan jullie vertellen dat dat deze keer het geval was. Ik weet niet of het een troost is of dat het juist erger maakt. Jeroen.
Elvis is not leaving the building. Thomas. Roos? Ik ben er toch. Sanne. Oké. Yvonne. Ja. Oh, ja. Het is oké hoor. Nou. Oh, Gossie, kom hier. Yvonne kreeg een rood scherm en dat verraste me wel. Yvonne zei na de test dat ze risico had genomen. En toen zei ik nog, waarom heb je niet heel erg gespreid? Zoals ik heb een heel goed gevoel. Waar ik dus nu heel graag achter wil komen is wat haar risico was. En op wie ze is gaan zitten, want dat was blijkbaar niet goed. Ik vond haar gewoon een heel lief meisje, dus we gaan wel een soort van zachtheid missen in deze groep. Want zoals ik merk, en volgens mij iedereen met mij, is dat dit best wel een pittige groep is. En we gaan er hard voor. En Yvonne was nog wel een soort van zachtheid die we nu wel gaan missen. Ik ben wel door. Wij zijn door. We zijn de laatste 8. Yeah! Jij zei meteen ja, Yvonne, Ja. toen je een rood scherm kreeg. Ja, ik kan er niet tegen, maar ik heb iets in mezelf. Ik moet altijd vol op iets of gewoon niet. En ja, je zou denken, je hebt zo vaak het programma gezien. Spreiden! Maar dat... Heb je niet gedaan? Nee, heb ik niet gedaan. Nou ben je eruit gegaan op tijd. Er was Ja? een andere kandidaat met evenveel fout als jij. Oké, ja. Nou, Betekent dat voor je? Geeft niks, nee. Ik heb de vorige keer heel erg snel gemaakt en toen dacht ik, het is misschien iets te snel. Ik kan wel wat rustiger doen. Dus dat heb ik nu gedaan, maar ja, helaas, te snel. En hoe is de ervaring om erin te zitten? Kun je dat dus proberen te omschrijven? Hoe heb je het ervaren? Het is zoveel. Je komt zoveel op je af. Je bent de hele dag aan het kijken van, lieg jij tegen mij? En dat is best wel heftig. Maar hele lieve mensen leren kennen en ik hoop dat ze allemaal een ontzettend leuk programma maken. Dankjewel dat je erbij was. Een goede reis. Dankjewel. Wow! Ik ga hier tekenen. Maar is dit niet te kort? Dus ik dacht, we nemen gewoon alles mee wat we vinden. Nee, je moet dat karton niet meenemen. Blauw voor je? Er gebeuren heel veel rare dingen. Sluit alle ramen en deuren. Zullen we even gek doen?